Breda Nu. Je weet het meteen. Op donderdag 31 mei vond in café All Dutch het Breda's kampioenschap bierpong plaats. Het winnende team ontving de All Dutch bierpong trofee en kreeg natuurlijk de eeuwige roem. Jongens, het gaat niet zo heel lekker. Het is tijd voor het geheime wapen. Wat is het geheime wapen? Ja, goede vraag. Ik had eigenlijk alle hoop op Geert, maar wat is het geheime wapen? Ja, ik denk dat wij stiekem voor die stuiterbal moeten gaan. We hebben het een paar keer geprobeerd, het is niet gelukt. Maar ze staan niet heel goed op te letten, zie ik. Dus misschien dat het toch nog een keer lukt. Ik voel me wel inmiddels zelf een beetje een stuiterbal. Ik weet niet of dat ik... Hebben jullie nog iets om tegenpartijen een beetje te intimideren? De hakka, karate chop, noem maar op. We hebben een hele goede, irritante jongeman bij ons die goed weet hoe hij af en toe het balletje waar vandaan moet pakken. Of hoe hij een speciale actie moet doen, dat hij de tegenstander een beetje uit het spelritme kan halen. En dat bevestig jij? Klopt, maar we gaan niks geheim geven. We houden het een beetje voor onszelf. Gewonnen. Ja, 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 ja. Sommige mensen zouden zeggen dat is beginnersgeluk. Wij weten allebei dat dat niet waar is natuurlijk. Wat is de geheime tactiek? Ja, toch een jaar lang trainen samen met z'n tweeën. En toch de afgelopen jaar een trainingskamp samen gedaan in Mallorca. Dus dat zie je nou wel. Ja, sterke discipline is al te zien. Inderdaad. Gaan jullie de volgende ronde ook nog winnen? Sorry? Gaan jullie de volgende ronde ook nog winnen? Daar gaan we wel voor, ja. We gaan wel gewoon voor die streak. We zijn al een paar maanden ongeslagen samen. Iedere week lopen we te trainen. En we gaan wel gewoon voor die ongeslagen streak en ik heb er alle vertrouwen in dat het gaat lukken, ja zeker. Die beker is dus van jullie? Sorry? Die beker is van jullie? Ja, dat is wel het plan, ja. Ja, daar gaan we 100% voor, ja. Nou, we gaan het zien, heren. Succes! Breda Nu. Je weet het meteen.